fucking dikke MG 234. Kijk, de deksels eraf. Wat een ding, jongen. Is zwaar. Er zit geen loop in. Nee. Nou, ik ga hem eens een keertje schoonmaken. Hij is nog voor mij fucking mooi. Oh, kijk dan. Hij is fucking vet. Hij is super bruut. Kijk dan, jongens. Jullie gaan nog wel zien even hoe die schoon is geworden. Wel een paar klappen gehad. Deze hebben een dikke deuk erin, een gat in die mantel. Nou, versiertje, fucking dik. Een hele dikke deuk. Slecht te zien zo, maar zo weggooid hebben omdat hij kapot was. En deze is gebroken. Het valt nog maar uit, een kiezeltje. Bizar. Bizar vet, ja. Zo branden we het vuil eraf. En dan gaan we straks weer verder. Ik ben ook de rest, we hadden ook nog de rest van de spullen gevonden. Ben ik nu aan het schoonmaken trouwens. De deksel is helemaal compleet, jongens. En nu zitten we bij je met de vraag, wat moeten we ermee? En ik denk dat ik hem ga doneren aan een museum dan. Ja, je mag het in principe niet hebben. En hij is zo compleet geworden dat... ja. Dus ik ga even kijken wat we ermee kunnen doen. Maar ik heb ze in de diesel gehad en met de brander ben ik het hele tijd bezig geweest. Ik had net nog mijn klauwen eraan. Ja, geweldig. Kijk of dit er nog afkomt. Zandsteen. Een klote spul is dat. Nou, het is in perfecte staat. Geweldig. Maar die is de slijptol, hiermee maak je het goed schoon. En het werkt super mooi eigenlijk. Dus ik ben er wel blij mee, anders weer uren met je handen aan het boenen en doen. Dus tot straks. Hier kijk, zo gaat die MG-bandje er doorheen. Dan gaat hij met de kogels, schieten die kogels af. En dan komt het bandje er zo uit. Kijk, en dan gaat het zo. En normaal doet dat bewegen, maar hij is zo krom als een hoepel. Dus dat kan niet meer. Ja, bizar. Een stereo in zijn auto hebben, dat is niet normaal, hè? Ja? Ja man, dat is echt niet normaal, zo hard. Keihard, joh. Je hoort nog pas door die auto heen, man. Het? Dit is de disco, ja. Kijk, en hier zit nog een aanluidje trouwens, zo gek. Zie je het? Een aanluidje. Nou, ik heb best wel goed geboend, hè. Dan moet ik nog even met de hand borstelen en noem maar op. Nou, toch? Gewoon een machinegeweer, jongens. Ja. Maar ik ben wezen poetsen en schoonmaken en glasparelen en branden en ik heb hem gespoten. Ja, ik heb En toen werd hij zo mooi, toen dacht ik, ja, dit kan ik niet thuis houden. Dus morgen ga ik hem naar het Bunkermuseum in Egmond brengen. Dan wordt hij gedoneerd. En dan komt hij mooi in de tentoonstelling. How do they sound? Well, here's their 34.
Maar hij is zo fucking vet. Niet Een normaal. machinegeweer, jongens. En dan denk je, kijk, hier is hij helemaal weggerot. Maar het ding is heel zwaar. Dus als je hem in de sloot gooit, zakt hij zo in die blubber. En dit gaat heel diep in die blubber. En dit rot weg. Maar hij is helemaal nieuw. Ja, je hebt hem helemaal nieuw. Maar ik heb toch filmpjes ervan dat je hem schoon aan het maken bent. Ja, dat laten we nog eens zien. Maar geweldig. Ja, John, ga staan. Hoe wil je dat staan? Ja, voor mooi. 2-1 zonder bal met bal. Moet ik hem omhoog houden. Fucking vet, John. Een dikke MG, hè? Die is echt zwaar, hè? Gewoon trainen, man. Kijk, John is een sniper. Ja, dit is een mooie, wacht. Ja! Alles raak. Die klepje die je had gevonden. dat is anders deze. Ja, deze heeft dan een uitstekertje. En hij is kapot geslagen. Gewoon een mitrailleur, hè? Gewoon uit de sloot. En ik ben er lang mee bezig geweest om op te knappen, jongens. Dat moet je eerlijk weten. Maar ja, ik ben er wel trots op. Want hij is fucking mooi geworden. En daarom gaat hij ook maar mooi in het museum. Hier, dan ging je zo kijken. En dan... Ja, kijk dan hoe vet. Here is the double trigger. The top trigger is for the single shot, sometimes used to simulate a lone rifle. The lower position is for full automatic firing. En weet je wat leuk is? Ik vond natuurlijk de hele kast en noem maar op. En toen ben ik daarbij schoonmaken. En opeens zei Hakker zei zo: jongens, Jim, ik heb wat heel moois voor je gevonden. Nou, ik zeg zo, wat dan? En hij was naar diezelfde plek gegaan waar ik was. En toen had hij die deksel voor me gevonden. Even kijken hoor. Kijk, dus Marco vond die deksel. En het achterklepje. En die achterkant hier. En toen was hij bijna compleet. Dus hebben we het toch compleet gekregen. Bijna. Ja, super gaaf. Super mals. Echt bijzonder dit. Dames! Oh, Hey. oh hè. Zeg het maar. Wat gaan we vandaag doen? We gaan lekker naar het Bunkmuseum. Dit is de originele wat Jim het over had. Zo heeft hij hem eruit En zo heb ik hem gekregen. Maar zo meteen zie je de rest. Hij is geheim, want niet al deze mensen die hier lopen mogen... De jongens gaan even maaien. Mooi. Zal die het doen, Florian? Ik denk het wel. Ik kan niet weer schieten doen hoor. Ik ben er Nee? vanochtend al 3 uur mee bezig geweest. Ja, omdat jij niet onder die hoek gaat doen. Prachtig toch? Ja, niet doen. Wow. Wat er staat hè? Ja, dat was het ook. We gaan schoonmaken. Ja, dat is veel te mooi. Ik denk, ja, dan kunnen we beter hier aan bekijken. Hij is echt geweldig man. Ja, je bent er toch al tijd mee bezig geweest. Schuren, slijpen, spuiten. Schoonmaken zit erin. Ja. Dus vinden jullie het mals? Vinden jullie het leuk om het Bunkermuseum te zien? Kom eens naar Egmond aan Zee. Nee, we gaan even een klein beetje kijken zo meteen nog even. Oh, zeg maar wat. Jij wordt onze privébegeleider. Maar de metaaldetectors zoeken doen jullie niet? Ook erbij? Ja, oké. We gaan weer muntjes zoeken en zo. Niet zoveel militaria meer gebeurd. Maar Oh, oké. meer muntjes. Meer muntjes, dat soort En dingen. een magneetvissen. Nagaan. Ja. Zo. Kusartillerie, policemanine, alles. Waar zijn we het op ruim? Ja, bij de Bunkermuseum. Van documenten tot Van Jansje Jong. We gaan ze straks nog binnen vertellen, dat verhaal. John Museum. Jansje John. Jansje John. Ja, geweldig. Kijk, dus jongens, zijn jullie in de buurt? Kom eens lekker hier langs. Het is dan Egmond Zee, achter de duinen. Een stukje de duinen in. Ja, het is gewoon een leuk museum. En wij komen er graag. Bruin past kan een Duitse helm. Kijk jongens. We gaan nu het museum in. Deze hebben ze helemaal vrijgegraven. Een paar jaar geleden. 2016 is het goed hè. Hier, kijk, dit zijn de plaatjes die laatst in nieuws waren. Die ze hebben gevonden bij een skorrel.
zijn allemaal Nederlandse identiteitsplaatjes. En ze zijn er allemaal aan het uitzoeken, het verhaal en de mensen en de namen. Ja, heel bijzonder. Wat jullie altijd mooi vinden. Ze zeggen altijd grappig van ja, we hebben een pan gevonden. Nou, dit is een echte helm. Ja, maar dat is later als vergiet gemaakt, hè? Ja, geweldig jongens. Er waren toch metalen tekort, waardoor ze van helm vergieten maakten. Dat was wel goed staal. Die familie vertelde mij Geweldig, dat ze het jasje in de was hebben gedaan. Deze hebben ze gevonden toen in de bunker bij Kwastekamp, toch? Ja, dat is groot. Ja, na de oorlog is hij op een manier in de bunker beland. En daar heb ik 70 jaar ingeleverd. Ja, mooi. En opeens stond hij boven de grond. Zo hebben ze hem gevonden. Wat ik me laat vertellen, het waren buitengemaakte Franse handgranaten. Die werden dus in eerste instantie gewoon los in het zand gezet. Nou, het waait hier, het stormt hier nogal vaak, dus dit verdween onder het zand, dus dat was niks. En toen was er één Duitser heel slim, we hebben van één ding natuurlijk heel veel die op dit moment van bunkerbouw zijn. Dat zijn natuurlijk beton. Hij zegt als we nou gewoon funderingsvoetjes gaan maken, granaatje erin. Je hebt in ieder geval dus een booby-trap die gewoon jarenlang voort kan zonder dat hij dus van de duin afrolt. Nou, na de oorlog werden de granaatjes onschadelijk gemaakt en de betonvoetjes werden gewoon weggegooid of in een kuil getrapt. En die komen nu echt bij bosjes komen ze boven hier. Ja, leuk. Dus jullie wilden nog een rondje over het strand lopen, heb ik gehoord. Is het zo? Dus jongens, een superleuk museum in Egmond aan Zee. Hij gaat helaas dicht voor het seizoen. Maar ja, volgend jaar is hij weer open. En dan zeg ik, kom eens langs. Kijk eens hoe mooi het hier is. Ja, Grootelijk, ja, dus lekker olijfjes ook. Het is echt alles behalve wat ik ooit heb gegeten. Kijk, wij zijn weer lekker aan het eten natuurlijk, jongens. Zoals altijd, vergeet niet te abonneren. En ook op Florians kanaal. Heb ik een kanaal dan? Ja, Florian uit Florians. Met een slag om Castricum in de oorlogswinter. En nou is op, John. Sorry, ik heb kip. Slecht leuk. Hou nou eens op met kip eten, dat vind ik zielig. Kip is zo lekker, jongen. Voor alle mensen die kip eten, stoppen mij. Die kippen vinden helemaal niet leuk. Nee? Jim kan er niet tegen, jongen. Nee, dat vind ik zielig. Maar de kip zelf eet ook kip. Ja, dat is wel zo, maar dat is een goed recht. Ja, dat vind ik toch ook mooi dan.